Hi, ik ben Tom Lassing, Beursbox.nl. Het gaat hebben over Rusland, over Poetin. Want ja, die is als briljante strateeg is die bekend komen te staan. En hij heeft een paar wereldrecords op zijn naam staan. Dus ik wil het hebben over de fantastische prestaties van Poetin. Nou, als eerste, hij heeft de beste markt voor olie en gas ter wereld heeft hij weten te verliezen. Dat was namelijk de West-Europese markt. Daar kon hij tegen topprijzen gas en olie verkopen. Die heeft hij verloren. Het is toch hartstikke mooi dat hij dat voor elkaar heeft gekregen. Hij wist ook de directe grens met de NAVO met maar liefst 1500 kilometer te verlengen. Ja, dat had ook niemand verwacht dat hij daartoe in staat was, maar hij kreeg het voor elkaar. Hij heeft meer dan 500 miljoen, dus een half biljoen dollar waarde aan bevroren tegoeden heeft hij weten te verliezen. Waarlijk geen kleine prestatie. Dan heeft hij ook Rusland afhankelijk gemaakt van Noord-Korea. Nou, als je nou ergens afhankelijk van wil zijn, dan is dat uiteraard Noord-Korea. Briljante strateeg die man. Economisch gezien is Rusland nu volledig afhankelijk van China. Nou, dat is ook een briljant idee om dat te gaan doen. Dan heeft hij nu olie, gas, steenkool, hout, we hebben er meer, ijzererts. Dat soort producten die kan hij nu verkopen op de wereldmarkt, maar gelukkig wel met een aanzienlijke korting. Dus ook dat is natuurlijk een fantastisch strategisch besluit om dat zo te gaan regelen. Hij heeft een ongekend grote brain drain naar het buitenland veroorzaakt. Er zijn meer dan 100.000 jonge mensen, studenten en dergelijke zijn verdwenen uit Rusland. Die zijn vertrokken omdat ze niet in die oorlog betrokken wilden worden. Dan heeft hij honderdduizenden mensen de dood ingejaagd. Ook daar hebben we geen last meer van. Briljant idee, veel meer ruimte in gevangenissen. En er is ook geen werkloosheid meer in Rusland. Dus ook dat moet je zeggen, ja, daar kan alleen een briljante strateeg verzinnen. Dan zijn er honderdduizenden gehandicapten in Rusland bijgekomen. En weet je, dat geeft een heleboel werkgelegenheid. Dus ook dat, ja, dat had je als gewone sterveling niet kunnen bedenken. Dus ook dat moeten we toch zeggen, Poetin is de beste. Dan de ruimtevaartsector in Rusland, die is buitenspel gezet. Daar doet nu bijna niemand nog wel mee. En over buitenspel gesproken, de sporters van Rusland zijn bijna nergens meer welkom. Dus die kunnen hun energie echt nu in Rusland echt wel botvieren. Desnoods het leger in, daar kunnen ze ook heel hard leren rennen. Dan heeft hij in Rusland de pensioenleeftijd verhoogd. Dus Russen mogen gewoon lekker langer werken. Russische mannen worden niet eens 60 en gemiddeld genomen. En ze mogen nu tot na hun dood blijven werken. Nou, fantastisch. Dan heeft hij de belastingen in Rusland aanzienlijk verhoogd. Ja, daar zat iedereen op te wachten, want er waren veel te lage belastingen in Rusland. Mensen werden gewoon stinkend rijk. Dus ja, daar moest wat aan gebeuren. Dus ook dat, ja, dat kan alleen Poetin verzinnen. Dan de waarheid is de leugen in Rusland geworden. Ja, verzin het eens. Oké, nooit eerder kreeg een land te maken met zoveel embargo's. Dat is een wereldrecord. Ja, Poetin weer, hè. Nou, en de criminaliteit in Rusland is enorm gestegen. En het voordeel daarvan is dat je dus heel veel politie op straat kan krijgen. Ja, nou, en dat wil natuurlijk iedereen, zeker in Rusland. Dus dat zijn zo is wat gigantisch mooie prestaties van Poetin. Dus als er iemand nog steeds denkt van ja, dit is toch wel een briljante strateeg die Poetin. Ja, je hebt volledig gelijk. Briljant. Ik was er niet opgekomen. Dat was mijn verhaal. Dankjewel voor het kijken. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Tot de volgende keer. Houdoe!